Hallo, al wiefken ijs met Tammo. Hallo, hallo, al wiefken ijs voor de radio. Mooi even kanker. Hier weer met de CEO of de theatercompagnie Don Quixote. Stel daar wat meer voor, hè? Nou, ik zal je even een zware middag presenteren. Echt de geschiedenis. Ik zal je vertellen, wie waren al met mijn stamboom kwam om bij 1800. Je weet wel, die Tammo Jodl, die werd hofnar bij Napoleon. En Napoleon had hem genoemd Jean Plaisir. En dat is een rechtstreekse link naar autonomie. Dus ik sta me af van een hofnar. Degene heb ik zeg maar. Maar het wordt een zware middag. Tammo Trouwland komt nooit. Je hebt een beetje hikkakkerij. Ja, dat vertel ik je later nog wel. En Jan Bakman word ik ook, maar ze zetten zich een beetje af. Ik doe geen meer quote, maar ze zetten zich een beetje af. Een beetje op stand. En wat je wordt van komt, ze krijgen kop de deur. Ze krijgen kop de deur. Krop hoog. Nou hou. Maar niks, op deze leeftijd niks meer van aan te rekenen. Zware middag vanmiddag. Een maandag erbij. 1800 was ik. En om bij 1800, toen kwam de hoforkesten, die in het hof speelden, zeg maar, Habsburgers en zo. En de tijd van Mozart, een goeie tijd die jongens, die kon niet meer uit. Dus die hebben ze bedankt dat mooi. En toen moesten die muzikanten, die moesten dan wat meer van het gewone volk hebben. En Napoleon kwam ook. Offenbach, die had ook al een beetje bondmokt in Parijs. Met een revue. Nou, en dat werd al populairder, hè. Die Offenbach, die had ook nog gespeeld met zijn broer en zuster als een strikje, zeg maar, in cafés. En daar wil ik daar ook even over hebben. Dus, er kwam eigenlijk een split zijn tussen die klassieke orkesten. Die kwam in de theater terecht. Nou, voor een arbeider nooit wegleggen, dat verzoek. En er kwam de populaire kant. Dat was de 1820, de salonorkest. En wel is er een groot voorbeeld van, Johann Strauss. En die Leutje Tammo, dus die van Jean Plaisir, Leutje Tammo, die heeft toen al gespeeld. Klarinet. Heb ik in vorige filmpjes al laten horen, hè? Maar die ook al zo mooi speelt. En nou, 1820 kwam ook de wasknieper uit Finn. 1820 kwam ook de accordeon uit Finn. Dan kon je maar met één aanspelen. En dat was in Italië uit Finn. Maar ik vroeg me af, ik ben op Kerkhof geweest. Er ligt een van mijn vuur om. Echt mooi, Fabsen. 1833. Ik heb me afgevraagd toen ik van Kerkhof wegkwam. Ik denk, als zullen die mensen leefd hebben, hè? Er was geen fiets. Er was geen auto. Er waren geen verharde wegen. En als onze, nou ja, dat heb ik nog gekeken. Er was, als ze nog stad moesten of zo, dan moesten ze met schip. Beurtschip. Of in 1829 kwam de peerdenbus. Kon ze in beurt met peerden. Peerdentram die kwam pas 1870 ongeveer. Dat is de peerdentram. Nou houd, dus ze hadden niks. En toen dacht ik, hoe zal dat weten nou met muziek? En er was ook geen muziek in die tijd. Toen zaten ze in de turf hier. En wat dan ook. Ja, een soort Jan Roosen kwam een keer voorbij. We hebben toch wel feest en heb ik nog gekeken. Alleen op de 6 hoezel haar in de hoeskomer een kroeg. Die schonk door je neven. Ja, en werd ook nog clandestien ook, zeg ik zo. En in 1880 ongeveer, dan werd dat verboden. Dus voor die tijd, alleen op de 6 hoezel. Nou, en wat voor muziek aan ze deden. Die hebben meestal die zong gewoon. Muziekinstrumenten, die hadden ze ja nooit. Dus en wat ze wel aan, dat heb ik even nog gekeken, een dansuigeltje. En die Flotske meer geld daar, zo'n krauwboos, die kocht een dansuigeltje. Dan moesten ze draaien en dan kwam muziek uit. Ja, je zult wel zeggen, arm zootje.
een zolige barrel. Maar ja, die meesten hadden ook loop. Hè? Nou, en dan ben ik kom maar bij 1850. En mijn overgrootvader is in 1858 geboren. Ik heb altijd gezegd 1856, maar ik ben een keer geweest in 1848. Ik heb me wel in de afgelopen 5 jaar iedere keer 2 jaar vergist, zeg maar. Nou, dus dansen we speelde op zo'n eugeltje. En dan kwam er 1850 kwam er wat meer levendige muziek. De accordeon die kon je met 2 handen bespelen, maar ja, dat was hier ook nog nooit. En zo'n ding was ook onbetaalbaar. Dus en als ze zong, dan zong ze met zo'n toeter die ik hier hangen heb. Dan gewoon versterkers in die tijd. God zij dank. Nou, en van 1850 tot 1920 ongeveer, dat waren de grote uitvindingen dan. Fotografie, elektrici, stoomboot uit Spanje. Toen kwam de eerste stoomboot. Stoomtram. En de automobiel. 1907, de eerste dodelijke ongeval. Auto reed 7 kilometer. 7 kilometer in het uur. Kwam er aan onder. Mors dood. Maar ja, als je maar lol hebt. En de fiets kwam in Nederland. De fiets. 1910, 1915 begon ze te fietsen. Mijn overgrootvader ging in 1933 nog lopens met kinderen op visite in Zuid-Loorden, of familie. Maar nou, zo lang is dat allemaal nog alleen. Heb je allemaal met mogen. En wat ze nou goed vonden, hadden ze wel goed vonden. Maar de mooiste mensen hadden nog de gewone poepdeus. Heb ik ook nog met mogen, de gewone poepdeus. Een gaats, emmertje eronder, erop zitten en poepen. En dan werd er een keer in de week, of 2 keer in de week, werd er achter zat een loekje. En dan werd die emmer oerol en die werd een drekbeen uit de meesten. En dan werd er opgehaald. Een gekkenbarrel. Nou, 1850, aanmouden hier. Crisis. Aanmouden. Dan ging er nog een zootje naar Amerika. 1850 tot 1950 ook wel. Dan ging ze nog heen. Nou, en toen kwam die invloed hier ook met muziek. Toen had je dus een blues, gospel. En de radio die deed hier zijn intreden 1920. Kijk nog bij ons. En toen ook met de grammofoon ploten. Het was al wel eerder een rolletje of zo. Wat ik veel over dat hadden. En samen met een priegel. En zeg maar 1924 of zo. Benny Goodman, goede klarinetist. Dan ook een aanmoedig Joodse gezin uit Polen. En er is een van die tammo jodeltjes, die is ook nog metgegaan naar Amerika. Zal ik nog over berichten? Take 2.
Kut. Take two. 1900 zou geen kloos zijn. Dus dat wil ik je ook maar even vertellen. Dat is de zware les van vanmiddag. Hé, Tammo is er toch. Is het toch kom. Tammo, applaus voor Tammo. Dat is vanmiddag. Waar is het over vanmiddag? Oh, Geeske en Gossen. Oh, mooi verhaal. Kut. Take two. Oh, en min kan het. Eenmaal van Geeske en Gossen. Toverlokste mijn teutje. Ja, nog familie in Vletten. Vrouwen. Geeske en Gossen. Geeske was een rabbelscheet en Gossen was bang dat Simon eerder over was als zijn kon. Van de partner, voormiddags brei, namiddags brei, soms brei, het was brei vuur en het was brei noor. Staat Vletten onbekend, ja. Breivreters. Geeske had nog altijd nice. En als ze geen nice had, dan verzon ze wel wat. Och man, we hebben wat beleefd. We hebben al ziekte gehad. Gos had een pop gevonden in het bos. En op bos zet. Vond hem mooi. Maar wat wild geval, het was geen gewoon popje. Het was een eetmandje. Het was eigenlijk ook geen eetmandje. Het was een torenmandje. Uit Ontswedder toren. Van die Ontswedder dikkoppen. Je stond er versteld van. Ze stond overdag stief uit, zuchtte niks aan. En 's nachts komt er leven in. En ik kon even zelf nooit van Bosme afkomen. En als je die torenbandjes dwars zitten, dan krijg je een haal ziekte. We waren ten ene rood. En stom toevallig las ik in het Nieuwsblad over die torenbandjes. En we hebben de popke gauw teruggebracht en toen was het alweer goud. Zulke verhaal na zijn. En als je door de bie zaten, dan begon Toverlokster te gaan met zijn snauk. De Geeske zei, pas maar op dat die moord naar de lopen valt. Iedereen moest altijd goochelen en had een tuimpje. Geeske en Gossen, pissen in hozen, pissen in glas, mijn dat bitter jenever was. Ich küsse ihre Hand, Madame, und träum es wäre gut. Ich bin ja so galant, Madame, doch das hat seinen Grund. Hab ich erst ihr Vertrauen, Madame, und ihren Sympathie. Wenn sie es auf mich bauen, Madame, ja, dann sie werden schauen, Madame. Küss ich statt ihre Hand, Madame, nur ihren roten Mund. Ich küsse ihre Hand, Madame, und träum es wäre ihr Mund. Ich bin ja so galant, Madame, doch das hat seinen Grund. Eerst ihr Vertrauen, Madame, und ihren Sympathie. Wenn sie es auf mich bauen, Madame, ja dann sie werden schauen, Madame. Küss ich statt ihre Hand, Madame, nur ihren roten Mund. In einen kleinen Konditorei, da saßen wir zwei bei Kuchen und Tee. Du sprachst kein Wort, kein einziges Wort und wusstest sofort, dass ich dich verstehe. Und das elektrische Klavier, das spielt ja leise eine Weise von Liebesleid und Weh. In einem kleinen Konditorei, da saßen wir